then when you were video in the session school, en ja, ik ben nogal voorspelbaar, dus jullie hadden het waarschijnlijk al geraden, maar we gaan vandaag natuurlijk gewoon weer verder met de nieuwe missie. We gaan niet naar die B toe, want daarvoor is het advies level 5 en dat is, level 4 en dat is Eevee gewoon nog niet. Dus ga ik naar deze andere missie toe. Dit is ook gewoon een main missie voor de campaign. Oh. Oké, okay, die koets die vloog even weg. Er wordt daar heel veel gepraat daar beneden. Dat is toch al een sprong. On the origin of syrup. Jacob prepares to infiltrate the asylum to reveal the creator of the soothing syrup. Maar ik ben hier nu met Eevee, dus laten we zien wat er gebeurt. Oké, dit is dus Mr. Owen en wie was hij ook alweer? Oh, volgens mij werd ik net gewoon omgewisseld voor Jacob. I have told you before, sir, I had nothing to do with that anonymous article. Nothing, I say. That is a lie, sir. And you know it. Bah, I don't have time for this nonsense. Nonsense? It is my name and reputation you have willfully besmirched, sir. My very name. Was that our Charles Dickens, drive, of, drive. Toen stond hij met het handvat in zijn hand. Richard Owen. A vile, despicable wretch. Okay, dat is dus Richard Owen. Really, I could have sworn you were close friends. Mr. Owen works at the asylum. He will know who made the syrup. Get him! Dat is wel belangrijk, ja. Ja, koets maar, hè. Ik denk dat het makkelijkst is. Hijack Mr. Owen's carriage. Steady on. Woo! Hijack driver. Oké. Okay. Damage the car to scare Mr. Owen. Oké, nou dan. Rammen we. Nou, dan proberen we toch te rammen. Even tegen de muur, zodat we niet andermans koetsen vernielen. Dat werkt niet helemaal. Sorry andere mensen, het is niet mijn schuld. Eigenlijk wel, ik doe het wel, maar het maakt niet uit. I just have a few questions for you, sir. Darwin, dat was hem. Charles Darwin, oh. Ik denk dat de game weer crasht. Nee, niet. Oh. Oké, ik weet het niet. Maar je weet er wel iets van. Oké, dat is goed. Become anonymous to complete the objective. Dr. John Elliotson. Now, was that so hard? Ik wou net zeggen, volgens mij niet, hè? En dan zegt hij yes.
Dat was het alweer. Keep moving. Oké. Ik weet niet helemaal hoe lang het heeft geduurd. Het heeft 5 minuten ongeveer geduurd. Dat was die... Oeh, camera. Ik wil ook op de camera. Ik kom bij jullie. Nee, niet naar beneden springen. Ik wil ook op de foto. Lopen ze weg? Oh, dan ga ik een beetje op de foto. Tjie! Er is niet eens... Nee, ja, laat maar. Laten we even kijken waar ik dan nu heen moet. Hier is een missie. Cable News. Die kende ik al. Daar is de trein. Zal ik dan deze missie nu moeten doen? Daar ga ik dan maar even heen. En dan ga ik ondertussen even kijken of ik mezelf een level omhoog kan gaan doen. Want dat is wel nodig, aanbevolen voor de volgende missie. Ik heb 3 skill points, dus wat kan ik doen? Eagle Vision hoef ik niet. Dit zijn allemaal dingen waarvan ik zoiets heb van, heb ik dat nodig? Oké, meer health. Dat is altijd handig. Dat komt altijd goed uit. Shit, ik ging niet een level omhoog. Nu komen we bij de dingen die alleen Jacob en Evie dus kunnen. De 3 blauwe kan alleen Jacob. En de 3 rode kan alleen Evie. Dat klopt ook wel. Jacob is meer van het vechten van het ecosysteem. En Evie is veel meer een echte assassin. Qua stealth. Misschien moet ik dan maar bij Jacob blijven. Want ik ben zelf niet zo heel stealth in die. Nou, dan ga ik toch maar deze kopen. Want hier krijg ik dan meer items voor uit kisten. En ik had eigenlijk de hoop level omhoog te gaan, maar dat gebeurde dus niet. Ik kan wat craften, zo te zien. Ga ik hier ook de level van omhoog? Want als dat zo is... Dan wil ik dit op zich wel in elkaar zetten. Want het geeft me alleen maar betere eigenschappen. Dus laat ik dat dan maar even doen. En ik ben nog steeds geen level omhoog. Oké, laten we uit het menu gaan voordat ik nog meer geld en zo ga verspillen. Daar komt jij. Blijkbaar is mijn marker nog niet goed gegaan. Kan ik hier naar... toespannen? Nee. Ik hoef niet op het goede woord, maar... In mijn hoofd klopt het, wat ik zei. Alleen, wat ik zei klopte niet met wat er in mijn hoofd zat. Dat... Laat maar. Oké, nou een beetje moeilijk doen ben ik aangekomen bij de nieuwe missie. En ik neem dat paard een beetje mee. Sequence 4, cable news. Jacob en Evie visit Alexander Graham Bell and learn of a new memory. Oké. Laten we dan maar weer bij Bel langs gaan. Zodat Evie en Bel misschien een beetje verliefd worden. Ah, Jacob. Miss Fry. How good to see you. Oh, have you seen Starlik's latest lies? Lies in a newspaper? What transpired from the new line you're establishing? Oh, the cables we ordered never arrived. Mm-hmm. And then we intercepted this. A message mentioning cargo seized at College Wharf. Then let's unseize it. Oh, wait. Another intercepted wire contained the recipe for a powerful hallucinogenic serum. I've adapted this dart mechanism to work with your bracers.
Huh. Alec, you're a genius. Well, that patently is untrue. Although I've also discovered that the serum adopts a form of a gas when subjected to heat. Just when I think you can't surpass yourself. Uitslover. Lekker uitsloven. In front of Miss Fry. Hallucinerende dartjes. Wat gaat daarmee gebeuren? Yes! Waar ik op hoopte. Ze gaan elkaar nu vermoorden. En ik heb er goed voor gekozen om die grote gozer te bespuiten. Want die heeft nu zoveel held dat hij de andere mensen kan vermoorden. Oh, dat zijn meerdere mensen. Use Eagle Vision to locate the cargo. Nou, daar. Oh nee, nee, dat zijn de crew. Use darts on fire sources near enemies. Oh ja, want met hitte komt er een gas vrij. Yeah. Nice. Ah, daar is het. Dat ging nog best soepel, volgens mij. Oké. Nou, dan hebben we nu als het goed is de kabels gevonden. Zo'n stukje kabel. Oh nee, memory item. Heb ik nu weer pijltjes? Nee. Oh, ik heb nog steeds de cargo niet gevonden. Wat is dat nou weer? Dat het hier ligt. Oh, er zijn meerdere boxen. Ah, shit. Hij komt ook achter mij aan. Ik zat te hopen dat ze niet achter mij aan zouden gaan. Kan ik deze gozer niet gewoon even bevrijden? Ja. Oh, shit. Er is trouble op de docks, lads. We moeten deze load to Sterik nu. En wat is dat dan? Disband. Reduce distance to target. Dat is niet handig. Oh, dat is ook niet handig. Ik wou namelijk een dartpijltje in een van die mensen schieten. Dat werkte niet. Blijkbaar ben ik te ver weg ofzo. Sneller, sneller! Sorry meneer. Hey meneer. Mes in zijn rug. Poison. Bell must know what kind. Oh god. Oh god. Nou, hier zijn we dan. Oh, nu rent hij ook gewoon door. Oké, nou. Laten we maar naar binnen rennen. Oh, careful there, Mr. Bell. Every worthwhile endeavor is fraught with dangers, my dear friends. None more so than yours, but you have triumphed once again. Yeah, that klopt. How do you know? We have entered the age of communication, remember? We've already received word from Greenwich that the shipment has arrived safely, thanks to you. Have you discovered what else is in that shipment? Indeed. I'm afraid that Starik's poison has found its way onto the open market. That's not good. If he believes that will stop us, he is mistaken. Okay. Dat was hem. Ja, ik weet dat... Oh.
Ik weet dat ik de challenge niet heb gedaan. Maar goed, hey! Mensen, dat was de missie. Die ik vandaag ging doen. Eigenlijk twee. Ik begin heel kort. Dus, vond je deze video nou leuk? Laat er even een like achter. Nee. Like de video, laat een comment achter. En subscribe. Abonneer alsjeblieft aan mijn kanaal. Dat helpt mij heel erg. Ik zie je wel in de volgende video. Ciao!